ja, Linda had mij gevraagd om eventueel die decors voor die musical waar dat ze in meedoet. Je weet wel, hè. Ik heb hem gezegd dat ik dat eerst eens aan mijn chef moest vragen. Voor mij is dat goed, hè. Dat is goed, hè. Dan zal ik zeggen dat het goed is. Er is nog iets dat ik zou willen zeggen. In verband met... Je weet wel, hè? En waarom dat ik dat eigenlijk niet wil. Ook al weet ik dat je me toch verzot gaat verklaren. Maar ik zou het wel fijn vinden dat je tenminste luistert, hè? Jo, ik luister, hè. Ja? Ja. En dat je het ook probeert te begrijpen. Wat ik te zeggen heb. Oké, ik zal het proberen begrijpen. Ik beloof het. Ja. Oké, ik beloof dat ik het zal proberen Plechtig. begrijpen. Je belooft plechtig. Hé, man. Ja. Oké. Sorry, ik beloof plechtig dat ik zal proberen te luisteren en het te verstaan. Ja, maar zeg het dan, hè. Ja. Ik wil nog een kleine. Da-da-da-da-da.